Welkom bij deze tweede film van de cursus databases. We gaan in deze film nu even kijken hoe we een database server kunnen installeren en hoe we gebruik kunnen maken van de MySQL-Workbench client om met die database van allerlei dingen te doen. Dus we hebben twee dingen nodig: een MySQL database server waar de tabellen en de data in wordt opgeslagen als het ware, en een client waarmee we commando's kunnen sturen naar die server zodat het een en ander wordt uitgevoerd, zodat we gegevens kunnen weergeven en gegevens kunnen toevoegen, verwijderen enzovoort. Ik zit hier op een Mac te werken en ik gebruik hier het programma MEMP. En MEMP is eigenlijk een pakketje wat bestaat uit een webserver, een MySQL server en nog wat zaken. Dat doet er allemaal niet toe. Het gaat erom dat ik in ieder geval een MySQL server heb draaien. En die draait bij mij op de poortnummer 8889. En dat is wel een belangrijke, want dat heb ik ook nodig om straks via die MySQL Workbench connectie op te kunnen zetten naar die database. Deze dingen zijn eigenlijk allemaal belangrijk. Ik heb hier een host, een local host. Ik heb hier een poort en ik heb hier een user met een wachtwoord. En in principe zou ik met deze gegevens ook mijn MySQL Workbench op moeten kunnen starten. Dus dat ga ik nu doen. De MySQL Workbench pak ik erbij. En als ik die opstart, dan krijg ik de volgende mogelijkheden. En klik ik hier op Open Connection to Start Querying. Nou, hier zie je al een standaard veldje met instellingen. Maar hier moet ik dus die 8889 kwijt. Dat is dat poortnummertje. De username is root, dat is prima. Die hostname 127.0.0.1 is hetzelfde als localhost. Maar het kan dus eigenlijk allebei. Dus ik doe even precies zoals ik het had staan. Dan moet ik dus dit invoeren. En dan vindt hij inderdaad iets. Ik moet alleen nog even een wachtwoord invoeren. Dat was als het goed is root. En als ik zeg oké, dan zou ik nu een connectie moeten kunnen maken. En dat gebeurt. Dus ik zit nu te kijken in die database server. En hij vindt hier een aantal schema's, een aantal databases die ik al kan gebruiken. En dat is mooi, alleen ik wil graag nog een eigen schema toevoegen. Want we gaan gebruik maken van twee andere databases. Twee databases die worden geleverd door MySQL zelf. Twee voorbeelddatabases. De ene is de Sakila en de andere is de World Database. En beide gaan we gebruiken in deze cursus. Dus dat is de volgende stap. Die twee databases installeren of eigenlijk importeren.